Goedemiddag. Mijn naam is Romke Grustra. Ik kom uit Jelsum en ik ga dit boek schrijven. Het zal jullie maar goed komen. Het binnen 60 wieren verhalen uit mijn werkzame Libbenwaai. Ik heb 40 jaar lang gewoon geweest van een verzekeringsmaatschappij in Ljouwert. En daar ga ik duizenden hele wiezen en brieken van mij maken en behandelen. Het is een mix van wat humor. Er zit wat bedrog in, maar er zit ook weer pittige verhalen in. Het is van alles wat. En nog in ik hoes en hoes om te vreten of mensen ik belangstelling hebben. Ik lees eigenlijk nooit in het Fries, dus dat is het probleem. Ja. Nou, ik vind het hartstikke leuk, maar ik heb er geen belang bij. De eerste, ik lees bijna nooit. Nee. En de tweede, Fries lezen gaat al helemaal niet Nee, voor mij. ik begrijp het. Ik vind het leuk wat je doet, maar ik Dank heb u wel. geen belangstelling. Nee, dan ga ik gewoon verder. Ja, nee, hè, maar dank u wel. Ik geef verder. Mevrouw, en een hele fijne dag. Ja. Dag. Dag. Geletselskeer behandeler West. In dat dreigwerk? Ja. Ja, dat is dreigwerk. Waarom? Dat is dreigwerk omdat je altijd verplaatsen moet in, ja, toch wel heel vaak ellende van een oor. He, de ongevallen die het veroorzaken binnen en de gevolgen van de mensen. En dat had ik in mijn boek beschreven. Dat is soms heel triest. Ik kan altijd zeggen, ik neem mijn zaken net maar naar huis. Ik ken ze dat ik niet gedaan heb. Maar ik ben mijn pensioen gegaan. En toen kwam het ene geval, het andere geval, dat kwam boppendruwen. Dat ik 60 verhalen had geschreven. En daarmee ben ik bij 3 uit West. En spietig genoeg rond het wat mis. Ik meen dat het in Heeg weer. Ik kom bij een man onderdoor, de man dochter Ziepen. En ik liet mijn verhaal en ik liet mijn boek zien. Hij zei nee, dat verhaal, nee, dat boek van jou, dat hoef ik niet. Nee, klaar. Ik ben weer 40 in. Ik kwam bij de volgende door. Dat die een mevrouw Ziepen. En die zei ze me, man, wat is het mooi dat je komt, want mijn borman is mooi hier. En ik ga nog net een cadeau. Ik zal voor de beurs hebben. Mijn dag weer heel goed. Dat de borman kreeg het boek dan nog. Ik wil net dat er in tussen is. Nee. Het boek is excreun. Als nighting is over uw zoon, vegeteren, die bij een ongeval om het leven kwam is. En dat had ik op de achterkant had ik dat schreun. En dat meldt eigenlijk ik alle dagen in je kap om. Dus daar heb ik, dat is ik een beetje in de achterholle had dat mooi spelen. En nou, dat ben ik, ja, dat wie ik wel een zekere ontruim om dit te volbrengen. En dat nu jou, dan zei ik, nou, ik doe het net, nou, dan ben ik misschien wel wat een echte vriend van, wacht even, dan doe ik het zelfs. En dat had ik dus niet in. Maar er zit wel een bepaalde druw erachter. Dat is zo. Ja, want je zet het toch, hè? Ik zet toch. Ik hou net een moment op. Ik geef verder. En nou ja, zo nou en aan de slag gaat dat. En dat is prachtig. Heb je belangstelling? Ja, daar ga ik wel belangstelling. Ik vind het super. Ja. Nou, Grustra, ik... Dank u wel. bewijzen. Hartstikke Succes fijn. blijven Ja, met dit. prima. Dank u wel. Hoi, Ontje. hoi, hoi. Goeiedag. Wij zijn deze competitie in de zaterdagafdeling 5e klas met 0 punten geëindigd. Dus dramatischer zou het niet kunnen. Wij spelen in de 5e klas zondags. We zijn onderaan geëindigd. We hebben 5 punten gehaald. 156 tegen en 26 voor. Gisteren tegen Vochtelo. Dat zijn de 2 ploegen, de minst succesvolle ploegen in het seniorenvoetbal van District Noord. En dat is een speciaal item geworden met een artikel wat in de Leeuwardenkrant heeft gestaan over daar een wedstrijd van te maken. Jongens, we maken er een leuke wedstrijd van met z'n allen. He, maak er wat leuks van. Wordt het een historische jong? Verslagjouwers Jan Vincent van Zuiden en Geert van Thun vertellen het je. Oh, die denkt ik, shut de keeper een paar meter van zijn goal staan. Lidekes van afstand muziekje, maar hij lengt het wel verkeerd. België doet achterin uit.
Want er zijn meer cameraploegen, meer radiostations, meer microfoons, meer fotografen dan dat er normaal sprutsen binnen. Het is duidelijk, het gaat echt om het echtje van de jongen. Wat vies van een wedstrijd? Een hele leuke wedstrijd, ja. En voor waar best? Voor Jestrum. En speel je goed? Nou, jawel, ja. Nou, eigenlijk hoop ik toch dat de Oren winnen, want Oors had ze net zo'n leuke schaal. Ah, je heeft zo goed toen nooit toch, ze kunnen beter verliezen. Ja. En wat is er tussen stonden? 2 voor blauw en wit. En wat betekent dat op het moment voor Jestrum? Dat ze moeten verliezen binnen. En wat krijgen ze dan? Een schaal. Dus ze zijn goed bezig. Ja. Er is een maatschappelijk doel bij betrokken van het Kika-verhaal. Dus de entree, de kantineopzet gaat naar Kika. Dus het is een hele speciale wedstrijd geworden. Je bent nog aan de gang, maar hoe gaat het? Ik denk dat ik net zo baas door ook eerlijk ben, maar Rusje, er wordt niks. Nou, net volgens mij doe je hem heel goed, want ze vallen je hem al in de prijs. Ja, wees, daar gaan we toch nog een prijs van. Ongelooflijk, ze draven alle keer het veld op. De spelers Elsen hier naar draaft het veld op. Ja, wat fantastisch wat hier gebeurt. Er staat een jaartal op, maar ik denk wel dat jullie trotse eigenaar gaan worden. Ik denk dat het een beetje te zien valt. Het minst succesvolle team 2012-2013. Gefeliciteerd, jongen.